De watertoren, die de grens tussen het centrum van Leeuwarden en Huissen markeerde, is misschien wel een van de meest gefilmde bouwwerken van de stad. Filmmakers richten al vroeg hun camera op het waterreservoir bij de Klanderijenstraten, dat tot op de sloop in 1972 zo robuust boven Leeuwarden uittorent. Als de toren in 1888 wordt gebouwd om de aanleg van waterleiding mogelijk te maken, bestaat de tegenwoordige wijk Huissen voornamelijk uit land en water. Vanaf de 37 meter hoge toren is goed te zien hoe, vooral na de Tweede Wereldoorlog, de omgeving in hoog tempo verandert. Als de gemeente met de aanleg van de huidige Oostergooweg de alsmaar drukkere Schrans wil ontlasten, sneuvelt ook de watertoren. De sloop is duurder dan de bouw. Vanaf de watertoren is in 1939 in ieder geval te zien hoe brandweerlieden van de luchtbeschermingsdienst in Huissen hun paraatheid testen op een mogelijke aanval. Dit lijkt een vrolijke busreis vanaf het station, maar de werkelijkheid is grimmiger. Als de Duitsers in augustus 1941 het nieuwe stadsweeshuis als administratiekantoor willen gebruiken, evacueren de wezen naar Vogelzangstaten in Veenklooster. Ook de door de bezetter opgelegde brandstofbeperking is dan al zichtbaar. De bus rijdt dankzij een gasgenerator. In de jaren 60 gaat al het verkeer de stad in en uit nog via de Schrans en de verlengde Schrans, de straat die de wijk verdeelt in Huissen-West en Huissen-Bornia. De Winkelstraat vormt nog altijd het kloppend hart van de wijk. Op de verlengde Schrans, aangelegd rond 1950, komt er meer ruimte voor het verkeer en kunnen kinderen op de stoep voor de statige huizen op straat spelen. Voor een wandeling buiten de stad is de Badweg langs de ijsbaan naar het zwembad populair, maar met het eerste huis aan de Borniastraat in 1928 en de komst van villa's ten zuiden van de stad wordt ook Huissen-Bornia langzaam volgebouwd. Toen had je nog winters en de besneeuwde landerijen en bevroren slootjes staan garant voor veel plezier. Maar ook op de slootjes en vijvers in de wijk wordt volop geschaatst. Een geïmproviseerde sneeuwschuiver veegt de Hobbemastraat schoon. Na de aanleg in de jaren 60 van het zuidelijk deel van de Ringweg, nu de Julianalaan, verdwijnen de landerijen in hoog tempo en krijgt het huidige Huissen-West zijn definitieve vorm met middelhoge flats en gebouwen en scholen met veel glas. De bloeiende rozenkrans, bekend als de rondwegrozenkrans, oogste veel waardering. De door Jo Vechter ontworpen Curioskerk uit 1964 met zijn kenmerkende klokkentoren past naadloos in de nieuwbouwwijk. Het Julianapark naast de kerk is dan al meer dan 80 jaar de plek waar Huissemers verpozen. De aanleg begint in 1939. Tuinarchitect Jo Vroom ontwerpt onder meer een theehuis, een muziekkoepel en een hertenkamp. Als het park in 1941 klaar is, verbiedt de bezetter het plaatsen van de naamborden Juliana en Park. Die komen er pas na de oorlog. De vijver van het park leent zich in de jaren 50 ook prima als ijsbaan.
Vooral pater Douwe Bekema, missionaris op Borneo en even op familiebezoek in Leeuwarden, geniet van het schaatsen als Oelge Bekema de ijspret met zijn camera vastlegt. Op de fundamenten van wat het theehuis had moeten worden, opent in 1960 een filiaal van de bibliotheek. Ook de Parkkerk aan de Jan van Scorelstraat grenst aan het Julianapark. In 1955, gebouwd als gereformeerde kerk voor Huizen-West, is het sinds 1996 de gebedsruimte voor de Baptistengemeente. Ook hier een klokkentoren, een ontwerp van Sieger Riddersma. De voormalige Christelijke Technische School aan de Cornelis Stroostraat dient nu als broedplaats voor kunstenaars, creatieve ondernemers en wijkgerelateerde instellingen. Aan de overkant de tweede Leeuwarder Huishoud- en Nijverheidsschool. Filmers zijn vaak inventief. Als Oelge Bekema zijn zilveren bruiloft viert, lijkt het hem leuk om de gasten in de speeltuin Gerard Douw te filmen. De speeltuin, opgericht in 1933, bestaat nog steeds als wijk- en speeltuinvereniging Gerard Douw Huizen-West. Jongere en oudere familieleden maken gretig gebruik van de rekstok, familieschommel, ringen en draaimolen. De spoorlijn Heerenveen-Leeuwarden vormt naast de Potmarge de noordelijke grens van Huizen. De Huizemers zien hoe in februari 1941 deelnemers aan de Elfstedentocht ook met een stoomtrein in Leeuwarden arriveren. De kleurrijke fontein van Henk Hofstra markeert tot 2009 de toegang van het station naar Huizen-West. Daarvoor stond de fontein voor het station. De wijk krijgt €3000 compensatie als het verwaarloosde kunstwerk verdwijnt. De Hollanderwijk met de kenmerkende heggen, ontworpen door architect W.C. de Groot, is in 1915 gebouwd. Buurtwerker Douwe Bijmin is een van de vele figuranten in een film over de wijk bij het 80-jarig bestaan in 1995. Frederik Smink en Anton Tiktak maken een film waarin ze verbeelden hoe de inwoners van de wijk zich verzetten tegen de dreigende sloop. De bulldozers blijven weg en de wijk, inmiddels Rijksmonument, krijgt in 2007 de status van beschermd stadsgezicht. Piet Plantinga filmt tijdens de Tweede Wereldoorlog het dagelijks leven van de familie Walpot uit de Borniastraat 47.
Hij filmt de familie in de speeltuin Bonnia bij het touwklimmen, de zweefmolen en de ringen. De 3 jongens hoeven niet ver met de polstok. Bij de voetbalvelden van FVC en Friesland, tegenover hun huis waar nu het MCL staat, liggen nog genoeg slootjes. En ook 's winters kunnen ze vlak bij huis het ijs op. Onderweg naar de ijsbaan de lidmaatschapkaartjes netjes opgespeld. Deze beelden komen uit de strenge winter van 1947. Met man en macht maken leden van de ijsclub Tjallinga de ijsbaan sneeuwvrij. De ijsclub, opgericht in 1879, zet aanvankelijk de baantjes uit op de Potmarge en de Weide Greuns. Als in 1923 de begraafplaats bij de kerk van Huizum-Dorp moet worden uitgebreid, komt de grond voor de ophoging van 2 naastgelegen weilanden. De ijsclub huurt de afgegraven weilanden van de kerkvoogdij en maakt er een schaatsbaan van. Duizenden mensen binden er de ijzers onder en elke winter organiseert de ijsclub korte baanwedstrijden met mooie prijzen. Zelfs de winnaars rijden vaak gewoon nog op Friese houtjes. Tot op de dag van vandaag zijn Huizumers lyrisch over de warme chocolademelk die op de ijsbaan werd geschonken. Ook het zwembad ontstaat door uitbreiding van de begraafplaats. De architecten daarvan, Nieuwland en Van der Vechten, overtuigen de gemeente om op de plek van de afgegraven grond een zwembad aan te leggen. Ze maken het ontwerp en het openluchtbad opent in juni 1932. Inwoners van de gemeente Leeuwarden-Radeel kunnen er voor 5 gulden per jaar zwemmen. Leeuwarders zijn ook welkom, maar moeten een gulden meer betalen. Veel Huizumers leren er zwemmen.
grondwater wordt via een rietveld en een kooksbed naar het zwembad getransporteerd. Het verhaal gaat dat ook palingen regelmatig een baantje trokken. Het zwembad sluit in 1965 door strengere hygiëne-eisen en de aanleg van de ringweg. De Potmarge markeert de noordgrens van Huizum. Het riviertje vormt samen met de Weerdumervaart jarenlang een belangrijke toegangsroute over water naar de stad. Het water was vroeger minder schoon. Zo grenst het zogeheten Aschland, de Leeuwarder vuilnisbelt, aan de Potmarge. Tegenwoordig varen vooral sloepjes naar de stad, over de Blauwe Diamant. Onder die naam ontwikkelen provincie en gemeente het gebied voor natuur en recreatie. De meeste grond langs beide oevers van de Potmarge is lange tijd in handen van particuliere tuinders. De echtgenote van een van hen poseert hier voor de camera. De kwekerijen zorgen ervoor dat er veel minder bebouwing komt dan op de oevers van de Ee en het Vliet. Oude bekenden, de familie Walpot. Vandaag is het tijd voor een tochtje over het water. In Huizumdorp stappen ze in een roeiboot. In 1951 verhuist de dan al meer dan een eeuw oude bakkerij Steensma uit Bolsward naar Leeuwarden en bouwt op het terrein van de gasfabriek een confijterij. Sjoerd Steensma filmt bij de uitbreiding een jaar later het feestje met natuurlijk een boottocht over de Potmarge. Op het terrein van Steensma staan nu woningen. Begin jaren 30 verrijst aan de zuidoever van de Potmarge op initiatief van pastoor Tepe de robuuste Johannes de Doperkerk. De katholieke kerk biedt plaats aan 800 gelovigen. Aan het kerkplein komt ook een zusterhuis en een lagere school. En daar zijn ze weer, de brandweerlieden van de luchtbeschermingsdienst. In 1939 testen ze de bluswagen ook bij de kerk. De tweede zondag na Pinksteren trekken de gemeenteleden hun mooiste kleren aan voor de sacramentsprocessie. De kerkleden dragen de monstrans met het Allerheiligste nog jarenlang door de stad. De kerk doet nu dienst als bedrijfsverzamelgebouw voor watertechnologie. Wie via het rustieke bruggetje het dorp Huizum binnenkomt, waant zich terug in oude tijden.
Het dorp met zijn opvallende kerk is nauwelijks veranderd. Al in de 12e eeuw moet hier op een terp een kerk hebben gestaan. De stichting Oude Frieske Tjerken behoedt de kerk met zijn kenmerkende achtkantige preekstoel voor verval. Een culturele commissie organiseert er onder meer lezingen en concerten. Naast het kerkje is de laatste rustplaats van de rusteloze Jan Jacob Slauerhoff, die alleen in zijn gedichten kon wonen. En op het Huizumerkerkhof ligt Kars Leenburg, de hier nog springlevende winnaar van de Elfstedentocht van 1929 en de enige Leeuwarder die ooit een Elfstedentocht wint. Fietsers maken nog steeds graag gebruik van de karakteristieke dorpsstraat met het markante bruggetje. In 1968 is het dorp nog verre van autoluw. Bussen en vrachtauto's persen zich door het nauwe straatje richting Huizumerlaan. Misschien wel om een bezoekje te brengen aan café- en zalencentrum Tivoli, thuisbasis voor veel verenigingen. Henny Kramer serveert er de drankjes. De Damclub Huizum, met toppers als Harm Wiersma en Jannes van der Wal, vormt er een vaste waarde. Ook Jan Terpstra en Anton Schotanus zijn bedreven dammers. Iedere donderdagavond in de winter trainen de leden van de schietvereniging Wilhelmina hun schietvaardigheid op de bovenzaal. In de zomer kunnen ze op de vliegbasis terecht. En bij de borrel komen de sterke verhalen. Hier Marten Nicolai met onder meer Eldert Meter en Ate Dijkstra van het Huizumer Scootje. In 1971 verhuist het stadsziekenhuis van het Blokhuisplein naar Huizum. Nieuwbouw. De naam Triotel verwijst naar de zorgvormen ziekenhuis, verpleeghuis en verzorgingshuis en tegelijkertijd naar de gastvrijheid van een hotel. Prinses Beatrix opent op 10 augustus het hypermoderne ziekenhuis. Volgens de krant had directeur Bonnema het knap lastig de stevig doortrappende prinses bij te houden. Vijf jaar later legt cineaste Femi Landman leven en werk in het Triotel vast. Ze filmt onder meer de aankomst van een helikopter met patiënt op het landingsplatform naast het ziekenhuis. Ook heeft het ziekenhuis een eigen apotheek. Met lekker weer genieten patiënten van de heentuin naast het ziekenhuis. Met de uitbreiding naar het huidige MCL verdwijnt de tuin. In Huizum komen steeds meer scholen. In 1941 filmt Jouke Schaafsma het onderwijs op de openbare lagere school aan de Emanuel Muranstraat. De kleintjes kunnen terecht op de peuterspeelplaats in het gebouw van de speeltuin Gerardouw.
Leerlingen zijn nog altijd welkom op de Paulusschool vanaf 2004 aan de Julianalaan, maar deze film is in 1990 gemaakt in het gebouw aan de Jan Tooropstraat. De kleuters krijgen er les van juf Sita. Juf Henriette helpt de leerlingen in de middenbouw. Ook al verschijnen de eerste computers in het onderwijs, apenkooi in de gymzaal blijft nog altijd een feest. De Graham Lowland Pipers and Drums, inmiddels de oudste doedelzakband van Nederland, opent in 1981 de optocht door de wijk op het jaarlijkse zomerfeest van de speeltuinvereniging Gerard Douw. Er is werk gemaakt van de optocht. Zelfs een echt vikingschip vaart door de straten van Huizen-West. Daarna is het tijd voor spelletjes en muziek in de speeltuin. Buurt- en speeltuinvereniging De Vluchtheuvel aan de Van Loonstraat organiseert in 1993 het zomerfeest. Opnieuw met optocht en spelletjes. Nou, hier is nog. Na een dag intensief spelen, tijd voor chips. In juli 1980 krijgt het Leeuwarder Pasveerkorps een nieuw onderkomen aan de Van Loonstraat, tussen tennisclub Nylon en de speeltuin De Vluchtheuvel. Feest natuurlijk, een weekend vol muziek, inclusief een taptoe, nadat burgemeester Brandsma het clubgebouw Opus officieel opent. Lodewijk Meter, een van de boegbeelden van de SKS, ijvert samen met een groep Husemers voor een eigen Husemers koetsje. In 1968 is het zover en met man en macht werkt de bemanning aan het zeil klaarmaken van het Dwarp Husum. Op een regenachtige dag maakt het opgeknapte schip uit 1911, door Meter van de Sloop gered, zijn eerste tocht. Het nieuwe zeil van de Lemster zeilmaker De Vries wordt gehezen en Jan Korma en Popke de Jong hakken de laatste landvasten door. Het avontuur bij de SKS kan beginnen. De familie Meter maakt zelf een film tijdens het SKS-kampioenschap van 1970.
Zodewijkmeter wordt met het dorp Huissen meteen kampioen. En een jaar later lukt het voor de tweede en vooralsnog laatste keer.